Hey. Nou, ik ga Reisje de krek doet dingen. Het is jou van Jochen en Maas. En ik ga zo meteen maar uniek naar het bos. Dus ik denk dat met de hinden er mooi op dit doet. Hey. Spidey en Reisje. Ben je hem nieuwe vrienden? Nog even, dan kun je misschien wel bij elkaar. Hoi. Hoi. Hester, Oda en Uniek. Trouw rennen, ja? Dit is leuk. Waar ben we? Hallo? Nou, daar gaan we. Zin in? Zeker. Jee. Hey.
van. Ja. Slingertrap aan hier. Zo. Nou, Wim, daar kan ik je gewoon net bij horen. Ze wacht wel even netjes. Ja, keurig. Dankjewel, Uniek. We vinden het heel leuk. En we zijn eigenlijk stiekem een beetje verdwaald. Of net? Misschien. We zijn misschien een beetje verdwaald. En er staan gewoon hele duidelijke bordjes hier overal. Maar we letten gewoon net goed op. Want we zien alleen nog maar oranje bordjes en we moeten eigenlijk red. Hè. Nou, maar dat staat er wel. Ja? We gaan weer op. Doei. Oké, we zijn benieuwd wat er op dit bordje staat. Oh. Het stond er gewoon op. Wij zijn druk ontkletsen. En we gingen weer eens correct terug uit. Maar dat goed helemaal net, want we moesten gewoon de bocht om. Ja, met we natuurlijk geen. Herken het wel. Hier roept het wel naar hinder. Ja. Nou, en dan gaat u niet weer vol gas, hè? Ja. Let's go. Hoi.
Ja. Oh. Still net op de telefoon. Hoi. Ja, dat klopt. Te snel. Denk iets erbij. Ja. Hij staat er zin in. Lijkt in afrood. Ja. Oh. Wist dan het water niet vallen? Nou, tje, ik wil even de telefoon mooi zetten, dat ze u in beeld hebben. Maar dat is lukt. Wat ken je dan? Nee. Mooi hè? Zeker, dat wel. Oh, mijn cap zit ik weer scheef. Dit is mooi foto, Nick. Dat mooi hè?
Neus in de wind. Oh. Hoi. Nee. Ja, dan ben we er denk ik al weg. Ik ben benieuwd. Wow.
Dat had het jip. Dit is een leuk kerst, hè? Weet je wat, ik hoor het niet eens. Ik voelde het alleen. Per ongeluk. Hé, hey, een poes. Nou, doet ze wel terug het wetter? Ja, nou, de kies nog steeds de zitkant. Oh. Hoe lang ben je wel onderwijs? Een werkdag. Het wordt al donker? Ja, maar dan is het wel donker. Nee, we dachten 4 uur of zo. Ja, denk ik wel. Dus ja, we vinden hinderrijden best leuk. Maar net zo lang. Maar het is nou wel lang zat. Maar de hinders hadden het prima vol. Gaat heel goed. Nou is het klaar. Net meer eten. Ja, het is wel goed. Ja. Ik kan die taak voor die. Nou, daar staan ze weer. Kunnen we rijden? Wimmy en Wonder.
Nee, Winnie. En Willem. En Ivan. Hoi. En we hebben Hester hier al even staan. En een beetje Bix. En Uniek staat op de karre te wachten op mij. Hey Uniek. Nou, wij gaan weer naar huis. Reisje. En hier is Uniek. Die ga ik nou uitlaten. Uniek, Coralle, Sally, Rijntje en Yveske. Goed zo. Hey Reisje. Ik heb Reisje Staarkrek binnen zetten. Die zit echt krek binnen. Het een hele dag lekker buiten doen. Hey. Hopelijk gaat het beter maar die. En nou zal ik deze weer even in de box zetten. Coralle. En Uniek. Kom Uniek. Sally. Hallo? Kom maar. Oh.